Dat het niet slim is om zomaar geld over te maken naar iemand die je alleen maar hebt gesproken via WhatsApp of via e-mail. Ja, daarvan zijn de meeste mensen inmiddels wel doordrongen. Maar wat doe je als je contact hebt met iemand op deze manier? Am I dreaming? No. Where am I? Ja, dit is misschien nog wel duidelijk dat het hier gaat om een deepfake. Maar sommige van die deepfakes die zijn levensecht. En wat blijkt nou? Steeds vaker worden mensen op die manier opgelicht. Dan denk je dus, nou, ik heb contact met iemand en ter controle ga ik even met hem video bellen. En dan denk je dus ook echt contact met die persoon te hebben. En dan blijkt het dus gewoon een oplichter te zijn. Esther die doet deze ochtend in de Telegraaf haar verhaal. En zij vertelde dat ze via Tinder een man ontmoette. Vervolgens bijna 1,5 ton naar hem overmaakte. En dus erachter kwam dat ze contact had met een deepfake. Nou, ze is niet de enige. Er zijn ontzettend veel meldingen binnengekomen bij de fraude helpdesk. Vorig jaar deden ruim 500.000 Nederlanders een melding daarvan. Van fraude, niet per se op deze manier. Maar dit is dus wel een nieuwe geraffineerde manier om mensen ja, van hun geld op te lichten. Hoe zeg je dat? Geld af te troggelen. Af te troggelen, ja. Angela, zou je dit doorhebben? Volgens mij zijn het altijd hele slimme mensen die het toch intuinen. En zeker als je dan ter controle belt en je ziet het gezicht van die persoon. Ja, ze zijn zo geraffineerd tegenwoordig. Er valt bijna niks aan te doen, lijkt me. Nee. En de mensen die er ook ingetuind zijn, want mijn eigen ouders werden pas ook gebeld door iemand die probeerde hun inloggegevens te krijgen. Maar ze zijn ook heel aardig. Dus mijn moeder voelde zich bijna bezwaard om te zeggen, ja, maar ik geloof je niet. Ja. En toen uiteindelijk maar de telefoon erop gegooid. Gelukkig. Heel goed, ja. Dus het is, ja, het is echt een... ik weet ook niet wat je eraan kan doen. Ja, het schijnt dus dat als je contact hebt met een deepfake en je vraagt dan kun je even met je hand voor je gezicht langs gaan, dat er dan iets moet. Kijk, dat is een handige tip. Dus misschien dat ook nog voortaan vragen. En niet zomaar geld overmaken. Dat sowieso.